een witte kloppe man wordt. Maar we staan open voor verrassingen. Iedereen die start kan de wedstrijd winnen, dus laten we zien wat er gebeurt. Even meegeven ook dat de eerste drie in de uitslag op het einde van de wedstrijd zullen gecontroleerd worden op een versnellingsapparaat. Dus ook of jullie niet te zware materiaal bij hebben. Ja, en de start is gegeven. Voilà, 10 ronden. Maak er iets moois van. Allee, Anthony! Doe maar! Sturm, het technische middenstandshandelscentrum. En dan krijgen we hier al onmiddellijk de eerste renners voor een halve ronde door. En dan hebben we één leider die de benen neemt, gevolgd door een vijftal. En die leider is de nummer 7, Robbe de Veilder. We hadden het in de sterren zien aankomen. We zien daar een viertal die gaan proberen de kloof te dichten. En dan het peloton op een lid. Zoals we dat noemen, Phil en Jens, met het nummer 6, Jarne en Noen, die daar probeert de kloof te kleinen. Deur hoor, hè? Even kijken, jawel, Robbe de Veilder altijd alleen. En één man probeert daar maar toe te kruipen, dat is het nummer 18 en 22. Even deur, man, daar is je man. Even kijken wie die mannen zijn, dat is Louis Goors. En tevens ook met het nummer 22, Arne Kebbes. Jongens, we hebben nog 9 ronde wedstrijd, de wedstrijd is nog lang. Kijken daarop. Eerder deze week. Ze zijn samen. We hebben 1, 2, 3, 4, 5 renners. En we gaan proberen al die mensen te noteren. De 5 renners aan de leiding. Met voorsprong op een 7-tal denk ik. 8 renners in de tegenhaal. 5 leiders. Die gaan we hier al opnieuw krijgen met dus nog 8 ronde wedstrijd voor de boeg. 8 ronde wedstrijd en achteraan is alles uit elkaar geslagen. Ja, en als we de kuiten van sommige van die kerels bekijken, dan zijn dat toch wel, ja, die zijn klaar voor ondertussen ook de nieuwelingencategorie. En hier gingen ze zich kampioen gewonnen. Hey, opgeleid, opgeleid. Goeie, maar dat is nog wat verder. De baan vrijhouden. Dus, dat die dus al terugkomen en ja, die vinden elkaar wel, denken we dan. Die gaan met de 5 een mooie ronddraaien. Hier de bocht ingaat is Louis Koort. En dan hebben we Maxime van Willem Maasland. Ja, maar die achtervolgende groep laat niet betijen. Dus we zien hier Jarne Noon die dat nu laten gebeuren. Samen met zijn Tom de Loer. Ze zien ze rijden, ze ruiken ze, ze kunnen er bijna gaan. Maar die kopgroep die werkt voorlopig zeer goed samen. Robbe hier als eerste over de meetop. Goed jongen! Goed Danny! Oh, nou, Arne Keppen die de lijn sluit. En hier wordt er hard doorgetrokken hoor. Jongens, het kan nog. De man van Jacquati. Janik van Roan. Goeie man! Over, die denkt ik wil dat Robbe meer dan 5 dan 5 meter die zijn. Goed Danny, in 2 op. En hier is vandaag in Zekeren bij de 13-jarigen, dus 5 koploper en met nog steeds een hardnekkige achter die daar hard aan kop sleurt, die toch het verschil wil houden met die achtervolgende groep. En de andere, ja, die pikkelen bij hoor, maar hij gaat door, gaat stevig door. Arne, ja, het gaat hard door, Arne Kebbes die plakt aan het groeien vast in die man van Hoboken ook. Vooraan of ongeveer in plaats die tijd blijven elkaar vinden. Nu
verdedigingen herhalen wie dat zijn. Dat is Maxime Pauwels uit Temse, Robben de Vijlder uit Zevenrekening, Nanny Michielse uit Kalkhout, Louis Hoos uit Geel en Arne Kebbert uit Aardslaan. Die vijven blijken de wedstrijd te gaan domineren. En achteraan zie je wel de deel wat gebroken. Daar als de volgende groep nog de bocht in gaan. De laatste lucht. De vijf ronde wedstrijd voor de boek. Het is Robben de Vijlder die iedereen de nek af wil rijden. Zo lijkt het wel. En ja, opnieuw blijft de rest daar echt moeite doen en krabben om in dat vuur te hangen. Kom maar daar niet goed, jongen. Hup. En ik denk dat het nummer 23 Pieter Peter is, dat het een dubbeltrainer is, als ik me niet vergis. Ja. Ja, laat me weten. Stand van de Velde. Nog 5 ronden voor jullie. Voor jou beter. Nee, Danny. Niet te veel, hè? Nee, niet te veel. Moeilijk te zien aan de draad. In eerste instantie, maar kijk, er wordt bijgestaan in zijn werk. Hij ziet alleen. Dit is Logisch Goor die ditmaal hier voorbij de aankomst zijn. Goeie jongen, deur gaan. Achteraan hebben we Arne Kebbert. Robben de Vijlder hardnekkig vooraan aan die kopgroep aan de sleuren. En dan zagen we zo ook dat hij weer bijgestaan. Goeie hoor, kom op! Arne Kebbert, Danny Michielse en Maxime Pauwels. Ik weet niet door waar. Dit is, ja, nu is de man, ik denk dat de grote in witte, dat is de man uit Aardslaan, denk ik. Arne Kebbert, die teken doet van hem over. De Robben van Dijk doet dat dan ook, zonder twijfelen. En Maxime Pauwels sluit de rangen. Die blijven goed samenwerken. Die voorsprong die lijkt zeer geruststellend te zijn. Dus de winnaar die gaan we weer dan waarschijnlijk vooraan moeten zoeken. De gedubbelde laatste ronde voor de renners die gedubbeld zijn. Laatste ronde voor de anderen. Nog twee. Dus voor de jongens in de kopgroep nog twee ronde wedstrijd. Voor degenen die gedubbeld zijn, die mogen nog één ronde wedstrijd volmaken. Dus in de kopgroep ja, zijn diezelfde vijf. En de gedubbelden die mogen nog één rondje rijden. En dan spurten voor jullie plaats. Kennen ze elkaar niet? Ja, einde van de wedstrijd. Einde van de wedstrijd voor Sam. En hier laatste ronde jongens. Laatste ronde. En de Robben van Dijk hier een poging op waag voor een ontsnapping op te zetten. Het is Louis die dat nu wil laten gebeuren. Louis Goens natuurlijk toch een kleine knop naar die bocht. Einde van de wedstrijd. En de pomp van de groep die draait nu onder de boom van TVO. Voor de laatste halve ronde en we zijn samen en het tempo is er weer. Kom maar Johan! Drie op twee! De tempo is er weer op de tempo. Is er weer van de eerste in de koers. Dus van de koproep van Dijk wordt er gespeeld door Piet van Piekelen. Deze Robben van Dijk van Vette spurt aan de zin dan. De baan krijgen we dan. Het is moeilijk om te zien dat de Robben van Dijk die een duur wil zeker op koppeling. En in de man van Aardslaan gaan we weer naast komen. Gaan in de dag komen nog staan. Dit is Robben van Dijk die de doek weer gooit. Ik denk zo goed als ik het goed gezien heb. Nou, eens mag je even tot bij mij komen. Dan gaan we eens luisteren wat je te vertellen hebt. Ja. Van in het begin een beetje hetzelfde verhaal als de categorie voor jou. Je had er blijkbaar wel zin in. Voelde je je sterk vandaag? Ja, ik kon een comeback maken. In Belgisch. Wat is het? Waarom doe ik niet? Dus nu moet ik doen dat ik terug kan overlappen. Dus je zegt je Belgisch was niet zo goed en je Oost-Vlaams kampioenschap ook niet. Was dat een doelstelling op zich? Ja, normaal. En je spreekt van een comeback. Heb je je geblesseerd of zo? Nee man. Gewoon omdat ik niet zo goed was. Eerst had ik 8 overwinningen en dan in de 20 Pasen, dus dat was niet normaal. Eigenlijk wel een goede wedstrijd gereden vandaag. Had je op een bepaald moment schrik van jouw medegezellen? Ik wist dat er een paar snelle tussen zaten, maar ik dacht dat ik wel kon winnen. Je vertrouwde op je spurt, met andere woorden. Ja. Wat ligt er nog in het vooruitzicht de komende weken? Nog een paar koersen mee pakken en hopelijk winnen.
Allee, verrekt. Is je van harte gegund? Ja, laat je fiets maar opleiden om te zien of die reglementair is. Hè? Want als die in orde is, dan kan u overwegend nog ingetrokken worden. Dus ook de tweede en de derde, die moet de fiets laten leiden. En dan mogen jullie straks op het podium hier aan de overkant jullie prijs in ontvangst nemen. Zo, je mag plaats. Je krijgt de beker overhandigd door de organisator van vandaag, de Scheldhout. Is dat de prestatie? Dan gaan we kijken naar de tweede persoon. Vandaag in de koers, de man uit Geel, dat is Louis Schoos. Ja, die krijgt de bloemen, en die bloemen is deze zeker. Dan een bruin hartje, en eigenlijk is het ook goed. Ja, precies. Ja. En dan winnaar van vandaag, eigenlijk niet oppermachtig zoals in de vorige race ook, en wij Robben de Velde. En die krijgt de beker van Evi Huigen. Ik wil dat maken van de gemeente belangen, politiek engagement, een sportief vlak, meer in tekenen. Dat ons podium. Op de zesde plaats Arne Kevins, Logisch Coach en winnaar Robbe de Velde. Goeie jongen! Ik maar echt heel goed. Thank you.